IJsbaan Venray geopend. Kerstmarkt voor ouderen. Het is vandaag 15 december. Dit is het Pelemaasjournaal. De ijsbaan in Venray is geopend. Afgelopen vrijdag gaf de Stichting Winterpret Venray vol trots op het Schouwburgplein het startschot. De opening begon met verschillende soorten muziek, gevolgd door een openingsdans van Dizzy Dance. Na de toespraak van voorzitter Henk Numan en de inzegening van Deken Smeets konden de eerste schaatsers het ijs op. Hoe blij bent u dat de ijsbaan er is? Ja, heel blij denk ik. Hè? Ik bedoel, als je half september eigenlijk pas het startschot kunt geven en er is nog helemaal niks. En dan nu, 11 december, en het staat hier allemaal en het ziet er prima uit wat mij betreft, ben ik heel blij. Hoe moeilijk was het om de ijsbaan hier te krijgen? Nou, redelijk moeilijk. Kijk, je zult eerst een hoeveelheid basisgeld moeten hebben om bijvoorbeeld tent te betalen, ijsbaan te betalen, zometeen de energie te betalen, de vrijwilligers te betalen. En dat is wel vrij uniek dat dat in Venray bijeen is gebracht door ondernemers, middenstanders, gemeenten, dat soort instanties. Dus dat vind ik eigenlijk wel heel geweldig. Wat vind je ervan dat er een ijsbaan is? Ja, superleuk. Maar vorig jaar was die er niet en nu wel. En dat is echt superleuk. Heel erg leuk. Leuk. Ik vind het leuk, ook omdat het winter is, kan je lekker schaatsen. Hoef je niet naar een ander land te gaan om te schaatsen. Kan je veel schaatsen hier, denk je? Ja, denk het wel. Nou, ik denk het wel. Maar ik moet zelf weer ook helpen voor de vereniging. Dus ik denk niet echt dat ik veel ga schaatsen. Wethouder Jan Lonen weet hoe belangrijk het voor Venray is dat er dit jaar weer een ijsbaan staat. Heel erg belangrijk. Het is echt een trekker voor het centrum. Verleden jaar hadden we het niet. Nu is het weer gelukt. Nou, met de kerstboom, met de kerststal maakt dit een hele verlichting, een hele entourage, maakt het centrum heel erg aantrekkelijk in deze decembermaand. We hebben natuurlijk ook nog de pilot met het gratis parkeren. We doen er echt alles aan, samen met de ondernemers, met Venray Centraal, om het centrum leuk en aantrekkelijk te maken. En we hopen echt dat heel veel mensen vanuit Venray, maar ook daarbuiten, de ijsbaan en het centrum bezoeken. Om bezoekers te trekken organiseert de Stichting Winterpret Venray onder andere disco-schaatsen, de Santa Run, een klunentocht en een kampioenschap buikschuiven. Hoeveel bezoekers hoop je te trekken met deze ijsbaan? Ja, ik heb geen idee. Ik zeg, als het blijkbaar 1650 schoolkinderen komen op 5 middagen, ja, dan mag iedereen de rekensom maken van hoeveel je dan in 3 weken bij een ijsbaan die van 10 uur 's ochtends tot 10 uur 's avonds open is, hoeveel mensen er dan komen. Ik heb mijn rekensommen gemaakt, maar die hou ik maar even voor mezelf. De komende weken zullen verschillende mensen de schaatsen aantrekken, maar de voorzitter zullen we in ieder geval niet op het ijs zien. Ik kon vroeger een klein beetje schaatsen. Men wilde ook dat ik hier het openingsrondje deed, maar dat ga ik echt niet doen, want mijn benen zijn me heilig. De ijsbaan staat nog tot en met 3 januari op het Schouwburgplein. Afgelopen zaterdag organiseerde Dagvoorziening aan de Singel in Venray een kerstmarkt. Omringd door familie en vrienden bezorgde de Dagvoorziening de deelnemende ouderen een leuke dag. De kerstmarkt had naast een leuke dag voor ouderen nog een ander doel. Dat veel van onze ouderen eigenlijk nergens komen. Dat die gewoon heel erg alleen zijn, eenzaam zijn. En dat ze ook niet verder komen als huistuin en bij ons. En we hadden bedacht, dat doen we al een paar jaar, dat we met dit geld van de kerstmarkt, dat we een leuk uitstapje gaan maken. Hebben we afgelopen, 2 weken terug hebben we dat gedaan, zijn we naar Leurs geweest met z'n allen, met de hele bubs. En dat was gewoon heel erg leuk. De Dagvoorziening hoopt zoveel mogelijk geld in te zamelen omdat het weet hoe leuk de ouderen een dagje uitvinden. Nou, de reacties zijn meestal van, het is heel vermoeiend ten eerste, want het is gewoon een heel vermoeiende dag dan voor hun. Maar wel leuk en oh wat is het hier mooi en dat moeten we vaker doen en wat gezellig. En ja, en wat ik zei, als je die gezichten ziet dan denk je van ja, daar doe je het voor. En we hebben tot nu toe het geluk gehad dat het Nationaal Ouderenfonds eigenlijk de opbrengst verdubbelt. Vandaar dat we ook meer kunnen en dat is wel heel fijn. Naast de kerstmarkt zelf zorgt ook de voorbereiding voor leuke activiteiten, want alles wordt zelf gemaakt.
Alle producten zijn hier gemaakt. We hebben wel eens dat iemand iets mee naar huis neemt omdat hij anders thuis niks te doen heeft en vraagt dan of je thuis af mag maken. Dat doen we wel eens. En die maken van alles wat jullie ook al gezien hebben. Er worden beelden geschilderd, er wordt met plastic stramien gewerkt, er worden kaarten gemaakt, er wordt gebreid, er wordt... Noem het maar op. We proberen voor iedereen iets te vinden wat hij graag doet en dat gaat hij dan doen. Dus dat is wel heel leuk. Nou, leuk dat jullie er waren. Tot ziens. Bedankt. Tot ziens. Haaien. De G-judoka's Patrick Holtakkers en Jurgen van der Heijden zijn in Sint-Petersburg Europees kampioen geworden. De sporters van Sportinstituut Verhagen uit Venray versloegen hun tegenstanders in de finale van de Special Olympics met een vol punt. De gouden medailles waren een bekroning op een mooie week in de Russische stad. Behalve de 2 gouden plakken werden er ook 2 bronzen medailles binnengesleept. Naast de judokampioenschappen was het ook een geslaagde reis met mooie ervaringen voor de judoka's. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Donderdagavond zijn Kerstboom in het licht en aansluitend de kersteditie van Shop & Eat te zien. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Komende nacht verloopt regenachtig. In de ochtend is de kans op regen groot en is er veel bewolking. In de loop van de dag wordt het 12 graden en droog. Donderdag wordt het met 16 graden, warm voor de tijd van het jaar en blijft het droog. Ik dank u voor het kijken en heel graag tot de volgende keer.